Uptown, the streets in a calming way, and outside as warm as a bed with a maid, and I find it's all the waves and rays that makes the days go on this way. Dag Floris. Ja, papa. Hoe is het? Bij mij is alles in orde, man. Huh? Waarom kom jij zo met de fiets binnen? Ja, ik doe je dat dagelijks, Paul. Dat mag niet, hè? Dat weet je Dat toch? is mijn taakje. Je weet toch dat dat niet mag, hè? Fietsje binnenkomen. Je weet toch dat je maar hier door moest zijn, Floris? Begin af reglement. Er is allemaal niet zoveel aan. Maar dat is een beetje onzin eigenlijk, hè? Nee, maar het hele punt. Ah ja, Floris. En jij vindt dat oké zo? Ja, yo! Beste mensen, het is niet toegelaten om met brommers door het Begijnhof te rijden. Bovendien, fietsen en brommers plaatst u nooit in de gangen, het zij de ingangen, het zij de kamers. Bergt u ze maar op in de fietsenstallingen, die je op verschillende plaatsen in het Begijnhof kan vinden. Of u maakt ze ook vast aan fietsenrekken bijvoorbeeld. U kan daarvoor perfect gebruik maken van een degelijk U-slot. Laat bovendien ook je rijksregisternummer in het frame inkerven. Fietswrakken en onderdelen worden ook op geregelde tijdstippen weggehaald. Dank u wel. Hé, Machtels. Ja, Rustig genot of niet ervan? dat is belangrijk, Paul. Ja. Vertel het eens. Ik kan er niet veel over zeggen. Goh, ja.
Goedenavond. Florisje, Frederikje, en toen kwam er een varkentje met een lange snuit en het verhaaltje was uit. En nu gaan we slapen, jongens. Dankjewel, Pauwtje, voor het mooie verhaaltje. Graag gedaan. Slaap wel, Florisje. Frederikje, dankjewel. Hè? Zou dat een nieuwe zijn, man? Slaap je wel? Oei oei, oei oei. Deze stukje is zo sterk. What? Hi. Cello, how are you? Hello. I'm Cello. From Bolivia. Ah, zo. En dan ging ik ze bellen weg. En ze vroeg. En dan spreekt Floris al uit ondertussen. Betty, Ja! hoe weet hij daar iets van? Die heeft ons nog eens gezien op de buurt. Waarschijnlijk dacht hij dat toen of zo. Spreekt Floris al uit ondertussen. Echt uitdagend, ze met een brede glimlach op haar gezicht. Ongelooflijk hoor. Extreem grappig. Dus hij doet echt zijn beste. Ik denk dat het mag. Evelien, Zeg Evelien, hoe is het? Ik weet dat het niet mag. Je bent verlegen, Evelien. allee. Allee, Evelien, je bent veel te verlegen. Evelien. Jij hebt dat er wel van op, hè? Ja. Allee, up, en gedaan. Je weet toch dat jij maar dom is, hè, Floris? Jij op reglement. Er is allemaal niet zoveel uit. Je weet toch dat jij maar dom is, hè, Floris? Jij op reglement. Er is allemaal niet zoveel uit. Je weet toch dat jij maar dom is, hè, Floris? Jij op reglement. Er is allemaal niet zoveel uit. Oh, hi Betty. I promise I will pay my rent tomorrow, okay? Bye. Heb jij nu die film, heb jij iets van begrepen? Wat voor een vreemde film was dat? Waarom vermoorden ze die nu eigenlijk op het einde? Dat zie ik echt niet. Ik snap er ook echt totaal niks van. Zie misschien is dat het iets anders is, want deze film... Ah, Hier, een kaasje. graag.